fijne wedstrijd. Ja, vind ik goed. Ik dacht, ik moet misschien iemand tussen de zachter in, dan heb je wel in de gang. Altijd prijs, mensen. Met een zekere hoogte heb je nog drie, hè? Als je het zo bedoelt, die heb je nog drie. Dus ik weet niet of we daar aan nu zo niet willen proberen. Robert, gewaard van even goed. Halen we op. Kieken vanmiddag. Goed. Absoluut. Nou ja, dat kan. Dan hebben we dat helemaal gehoord. Zie je dat nog een keer voor je vandaag? natuurlijk de beste leuk is ook weer. Ja. Begin ik te filmen met de benen, hoe dat zo mooi. Ik begin te filmen met de benen en dan ben ik er morgen gewoon. Ja, oh ja.
Peter Rieters aan die lunch. Daar gaan we weer. ...29. Oh, da sind wir Corby. Ich glaube, das suchen wir. Ja, ich weiß es, dass er raus. Ich weiß, dass er raus. Hier ist schon eine Prise. Opportunity als LB. Die sind in der Tafel mit ihm verlegen. Peter auf der Prise wieder wieder. Is this the alright is it?
Thank